Ik speel hier Omke Henk. Omke Henk is een topcrimineel. Een enorme onberekenbare man. Hij komt heel vriendelijk over. Maar als het hem net zint, dan gaat het mal. Dat kan hij wel zeggen. Ja. Nee, hè? De gemeentepolitie vraagt je aandacht voor het volgende. Kun je nog een omke naar dienst? Tom die broekt zijn namen. Tom komt in het begin in een hele penibele situatie en dan roept er maar uit van mijn omke is Omke Henk, Henk de Koning en dat is een topcrimineel. En dan laat ze hem gaan, die straatjongens die hem opvallen willen en dan laat ze hem gaan en dan denkt dat mooi, dat ben ik mooi al. Maar over de dag dan staat Omke Henk op een stoep hè? En nou, die komt net om het verhaal te halen, maar het wordt zo'n speeltje van voor wat hoort wat. Ik help die en helpt Tom mij. Het wordt een hele mooie dag, jongens. De stollen gaan uit boeten en er hing je naar je slingers van het step. Vrouw Angela, die docht een beetje gek. Ze jongt hier vals en zwaait naar een libel. Toch het brachtje boetenjoert. Komen bijen op de Huninga en de thee die komt voorbij. Ik vind het best, zo net witte water hier die is. Of hoe het nou toch verder maat met mij. Kom even zitten, Tom. Mag eens zoeken? Zwart. Nog alles zwart. Sorry dat ik je naam gebroekt heb. Dingen praten erom, hè? Zag het? Ja. Die het net vaneerd, het criminele circuit. Omke Henk heeft maar een compagnon. Heeft er achterlieden een bankdirecteur ontvoerd. En er is 20 miljoen losgeld me vrijkomen. En er is 12 miljoen en daar nooit wat van waarom van. Zijn compaan binnen oppakt, maar hij niet. Alleen als zijn grootste compaan, Freddy Meijer, die zit nog plotseling in inrichting. En hij vraagt Tom om daar als vrijwilliger te werken, om erachter te komen waar die 12 miljoen ligt. En de wolken die gaan bij. Ontmoen. Hoop je dat er Huning bij is. Ja, wat? Nou, welkom elke keer op je screengesprek. We hebben dit keer Nijningen, alhoewel. Ze is er al een paar weken, maar ze is nog net bij je screengesprek geweest. Nou, en dat is? Zeg het zelf maar. Famke. Famke, nou? Famke van de Geest. En wat bekeert hij, Famke? Ze doogt net. Ach, vrouw Andela. Dat kind is zelfs bezezen. Ja, ik ben het 100 punten, nou? Nee, nou? Juffie, Nou, dat hindert niet, hè? juffie, Echt het stekje zit los. nou ja, daar hebben we hier wel meer van. Hé, juffrouw, het stekje zit los. Oké, ik ga wel even zien. Ja, het is eigenlijk wel een misdaadcomedie, om het zo te zeggen. En net al te platte humor, wel scherpe humor eigenlijk. En vooral de spanning mast ik vieren, vind ik. Het moet echt een spannend iepen-losspul worden. Ja, ik denk dat de meesten genieten gaan. Het verhaal is simpel op te pakken. Het is, de meesten krijgen een fantastische jongen.